Van harte welkom bij de afvalconferentie 2024. Wat fijn dat u er allemaal bent vandaag. Eerst aan de hand met Henry Meijer. Klaas Dijkers. Ja, ik denk dat we heel lang onze economie ook wel verslaafd is aan goedkope grondstoffen en goedkope materialen uit de hele wereld. Maar die wereld is niet meer zo vriendelijk en harmonieus als die een tijdje was. Dus ik denk dat we een omslag moeten hebben naar hoe bouwen wij een Europese economie die op zichzelf kan staan. Wat daarvoor nodig is, is dat je sociale omgeving het waardeert. Dus dat het normaal wordt en geprezen wordt als je dingen koopt of draagt of gebruikt die met gerecyclede materialen zijn gemaakt. Want de waardering en het oordeel van de mensen om ons heen die we belangrijk vinden, die bepaalt eigenlijk voor het grootste gedeelte ons gedrag. Als je succesvol wil zijn als ondernemer, dan moet je een eerlijke kans hebben om ook een winstgevend en daarmee opschaalbaar, financierbaar businessmodel te ontwikkelen. En op dit moment is helaas de circulaire economie nog niet rendabel genoeg. Dus wil je dat die activiteiten circulair opschaalbaar zijn en financierbaar, dan zul je iets moeten doen aan het verleggen van de financiële prikkels. We belasten vervuiling en verbruik niet of nauwelijks, maar arbeid heel hoog. En dat geeft een dubbel competitief nadeel voor circulaire activiteiten. De economie zou groener moeten zijn. Daar zou in ieder geval de groei uit moeten komen. Je hebt ook mensen die zeggen we moeten krimpen als economie. Maar dat betekent ook krimp voor in het geld voor veiligheid en zorg en, andere, en onderwijs en andere belangrijke taken. Dus eigenlijk zou alles wat we nog groeien, dat zou zo groen mogelijk moeten zijn. En dan langzaam het grijze uitfaseren. Mijn oproep aan Nederland is om de principes de vervuiler betaalt en werk moet lonen daadwerkelijk te implementeren. Daardoor krijgen circulaire businessmodellen een competitief voordeel. En dan kunnen we dus ook met z'n allen makkelijker naar een circulaire economie die autonoom is op het gebied van grondstoffen, minder ecologische voetafdruk heeft en daarmee ook lagere kosten, terwijl je het wel sociaal beter kunt doen voor je samenleving.